In 2008 hingen wij al 3 bijen. En daar kwam een trailing bij. Een spontane trailing, die zus denk ik niet meer zo vaak. Nee, dat is dat- eigenlijk dat is uniek het, aan deze trailing, zeg maar, dat het gewoon spontaan ontstaan is. Ja. Ja, maar is de handen Ja. aan het lezen. Gewoon puur natuur. Ja. Een jaar later is hier weer bij u geweest. Hoe is het, Maïsa? Best. Super. Ja, ik ken het beter. Want wat ben ze groot worden, hè? Zie je het wel terug, hè? Ja. Volle bank, zeg. Zullen we dan beginnen met het waar is waar verhaal? En waar is nou waar? Dit is Anna. En dit is Hinke. En dit is Eeuwen. Waar is nou waar? Dit is... Dat is Anna en dat is Hinke. En dat is... En dat is Eeuwen. Waar is waar? Nou, ik ben Anna. Ik ben Hinke. En ik ben Eeuwen. Nou, ik heb zelf 2 bijen, dat heb ik amper overleefd. Hoe heb je hem dat aan je, maar zo is bijen? Dat ik beter overleefd. Krijg het daar, we wat drokker. Je doet dat. Gewoon. Zeg, het gaat gewoon in de dag. Mooi. Maar het mega druk gewoon in de oude torenbier of zo. Ja, want hij op dat moment net erop. Ja, hij wilde dat je druk had, maar je doet het gewoon. En achteraf zo, ja, dat mag best wel druk best werden, maar hier dan zit je erin en dan heb je er geen les van. Nee? Nee, nou ja, nee. Je mag wel. Je mag toch? Ja, we met een snel, maar we wat terug. Soms dat hadden we gewoon heel jonge autorijden, ja. Ja, hè? Ja. Ja, nou ja. Dan ja, even naar de winkel en dan met Jeltje nog ergens in en dan met Anna nog de sport, of naar de karbal en dan met Eeuwen nog naar Ljouwert. Nou ja, dat is een goede avondvulling. Ja. Je bent wel eens met een taxi rijden in Ja. Ja. Dat is een wat grotere band dan wij zijn. Ja. Dus zou redden iemand wel mooi Ja, maken? wat dat betreft redden we weer, ja, dat is geen probleem.